Opnieuw reorganisatie bij Emergis en onzekerheid voor het personeel. Ik kan op dit moment nog niet precies aangeven over hoeveel mensen het gaat. Dat zal in de loop van deze week duidelijk worden en dat communiceren we eerst met het personeel zelf. En verder in deze Zeeland nu. Vanaf vandaag weer sneller naar de Randstad. En Zeeuwen genieten nog even na. Goedenavond. Binnen een jaar opnieuw een reorganisatie bij Emergis in Kloetingen. Dit keer sluiten er 2 klinieken met 15 bedden in totaal. Medewerkers verliezen hun baan. Hoeveel van hen, dat is nog niet bekend. Mensen die Emergis misschien niet goed kennen en met een afstand hier naartoe kijken, die zullen zeggen van het is gewoon een bezuiniging. Wat zegt u dan? Daar ben ik het niet mee eens. Ik heb net al verteld, het gaat echt over een kwaliteitsimpuls die we aan het geven zijn. Die ambulante zorg die moet beter, die kan ook beter. En dat doen we eigenlijk al heel goed, maar we willen daar echt op investeren. Voor de tweede keer in korte tijd een reorganisatie bij de geestelijke gezondheidsinstelling Emergis. Dit keer gaat het om het sluiten van de klinieken angst- en stemmingstoornissen en psychosezorg. Concreet gaat het in totaal om 15 bedden. Er komt meer inzet op ambulante zorg thuis. En gezondheid is niet alleen de ziekte aan zich. Dat is ook gewoon zorgen dat je weer mee kan doen in de maatschappij. En zeker voor mensen met een psychiatrische ziekte is dat heel erg van belang. Want vaak liggen die al wat buiten de maatschappij. En dan helpt het niet om ergens opgenomen te worden op een klinische afdeling. En als je dan uitbehandeld bent, weer terug moet naar je thuissituatie waar je opnieuw je leven op moet pakken. Precies een jaar geleden was dat dezelfde reden om in de toen nieuwe kliniek jeugd en kind te reorganiseren. Toen ging het om 20 voltijdsbanen. Ik kan op dit moment nog niet precies aangeven over hoeveel mensen het gaat. Dat zal in de loop van deze week duidelijk worden en dat communiceren we eerst met het personeel zelf. Idee is nu dus alle hulp thuis en alleen als het echt niet anders kan, een crisisopname. We hebben het echt over als het niet meer veilig is voor iemand thuis of voor de omgeving niet meer veilig is. Dat we dan zeggen van nou ja, dan is een klinische opname nodig, maar het liefst zo kort mogelijk. Aangeschoven is verslaggever Marieke Kerklaan. Marieke, ja, bedden weg, hè, onzekerheid dus bij personeelsleden. Ja, dat moet volgens mij wel hard aankomen. Ja, het nieuws is nog vers van de pers, dus de reacties moeten nog binnenkomen. Maar Emergis gaat deze week dus ook in gesprek met het personeel, zoals je net al hoorde. Wat Emergis trouwens zelf al zegt, dat voor een gedeelte van het personeel al een nieuwe baan is gevonden binnen of buiten de instelling. Nog even over die gedachtegang, hè? Bedden weg, zoveel mogelijk behandelingen thuis, maar kan dat altijd? Ja, daar zijn ze dus van overtuigd, dat hoor je. Hè? Zorg thuis is de beste, zeggen zij. Buiten de kliniek. In de kliniek zelf word je niet beter. Maar wat je niet moet vergeten, het gaat hier wel over Zeeuwen met ernstige problemen. Hè? Psychische problemen, angststoornissen, psychoses, dingen zien. Kan dat thuis? Ja, dingen zien bijvoorbeeld die er niet zijn. Dat is natuurlijk een hele terechte vraag. Kun je dat allemaal thuis opvangen, oplossen? Emergis is ervan overtuigd en zegt ook dat als er dus een onveilige situatie ontstaat, zowel voor de cliënt of voor de familie, dat er dan altijd wel plek is in de crisisopvang. Maar ja, of dat dus zo is, dat zal de komende tijd moeten blijken. Marieke Kerklaan, dankjewel. Reizigers vanuit Vlissingen, Middelburg en Goes reizen vanaf vandaag sneller met de trein richting Brabant en de Randstad. Zo zwaaiden de directeuren van NS en ProRail, de Vlissingse wethouder Sam Stroosnijder en gedeputeerde Harry van der Maas de nieuwe Intercity uit. Die trein slaat alle kleine stations in Zeeland over, waardoor de reis naar de Randstad of Brabant 20 minuten korter is. Die snelle trein is onderdeel van het compensatiepakket voor de misgelopen marinierskazerne. We hebben in 2017 een eerste mooie stap gemaakt met de spitstreinen aan de randen van de dag. Maar wij kregen nu de mogelijkheid om die versnelling ook daadwerkelijk door te voeren over heel de werkdag. En dat had inderdaad te maken met het compensatiepakket, omdat Zeeland een stukje tegemoetkoming zou krijgen. En toen hebben wij gezegd, ja, dan moet dat zeker op het punt van de bereikbaarheid zijn. Zeker als je iedere dag deze reis maakt, of het nou in de provincie is, maar vooral natuurlijk richting buiten de provincie of de provincie in, dan is 2 keer 20 minuten per dag veel. In totaal liggen nu 51 coronapatiënten in de 2 Zeeuwse ziekenhuizen. Iets minder dan vorige week, toen er 57 patiënten lagen. Al weken komt het aantal boven de 50 en dat is in eerdere coronagolven nog nooit zo hoog geweest. Zeeland is momenteel een corona-hotspot, een van de regio's in Nederland met de meeste besmettingen en ziekenhuisopnames. Om de druk op de Zeeuwse ziekenhuizen te verkleinen zijn verschillende patiënten overgebracht naar ziekenhuizen elders in het land.
Op het Kaasboerterrein in Biggenkerken komt een nieuw hotel, maar kleiner. Dat is het compromis tussen de gemeente Veren en projectontwikkelaar Dormio. Die wilde oorspronkelijk ooit een groot hotel bouwen met 500 bedden ruim, wat veel protesten opleverde. Er brak een juridische strijd uit, maar nu is er dus een compromis van ruim 300 bedden. Wel moet de gemeente Dormio een schadevergoeding betalen van bijna 9 ton. Een opening met een zwart financieel randje. Na 3 jaar stroomt het water weer door de Vlakese spuisluis in de Grevelingendam. Na een mislukt miljoenenproject om er een testcentrum te plaatsen voor getijdenenergie, wordt het nu dus weer een gewone sluis waarmee het Grevelingenmeer vers water krijgt uit de Noordzee. Wij zijn om te beginnen heel blij dat de waterkwaliteit in de Grevelingen weer vergroot kan worden, verhoogd kan worden. Meer zuurstof, meer leefmechanismen. En ja, het heeft veel geld gekost, dat is jammer. Er wordt niet geproost met een glaasje bubbels deze keer vanwege de corona. Maar ook vanwege het dubbele gevoel wat wij ook hebben. Want totale kosten van het mislukte testcentrum 10 miljoen euro. Ze waren op haar komst begin jaren 80 niet voorbereid op het sluizencomplex in Terneuzen. Er was geen damestoilet, ook geen uniform voor vrouwen. Jeannette Dooms was de eerste vrouwelijke sluiswachter van Nederland in vol continu dienst. Haar oude werkplek is door de komst van de nieuwe sluis enorm veranderd. In 1980 werd Jeannette Dooms aangenomen als eerste vrouwelijke sluiswachter van Nederland die ook nachtdiensten mocht draaien. Ze werkte onder meer op de Oostsluis in Terneuzen. Haar werkplek ziet er inmiddels een stuk anders uit. Goddomme, dat is hier veranderd. Mooi. Vroeger had je daar van die consoles staan, helemaal dicht. En helemaal in het begin had je helemaal niks. Dan stond daar een bureau met de hoofdsluismeester of de sluismeester. En die zei dan, hier heb je je briefje met je schepen. Gaan we er daar, deel ze maar in. Het was wel even wennen, zo'n mannenwereld. Niet alleen voor Jeannette zelf, maar ook voor haar mannelijke collega's. Het had wel wat voeten in de aarde. Ja, je komt daar als vrouw binnen. Iedereen moet aan elkaar wennen. Hey? Ik moest wennen vol continu dienst. De mannen moesten werken ook aan mijn vrouw. Ja, in hun wereldje terecht, die ook 's nachts meeliep. De schippers moesten werken, wennen, terwijl je dat niet verwacht. Want die zijn gewend om samen te werken. En dan zien ze daar een eerste vrouw op de sluis staan die orders geeft. Ja, dat viel ook niet mee. Bovendien lag er geen speciaal uniform voor vrouwen klaar. En een damestoilet, daar was niet over nagedacht. God, die is luxe geworden. Maar vroeger had je niet anders dan enkel zo'n wc'tje en dat kon je het mee doen. Toen ik kwam was het aan de bovenkant geen toilet, geen damestoilet. Paniek, wat moet er nou gebeuren? Ja, dat is niet zo moeilijk. Je hangt maar boven het urinoir. Als je moet, dan moet je. Dus wat deed je? Je ging hangen, aan de ene kant je bukt naar beneden. Je ging half boven die urinoir hangen en je was het kwijt. Dat alles weerhield Jeannette er niet van om tot haar pensioen als sluiswachter te werken. Voor een echt schipperskind is een baan bij het water het mooiste wat er is. Ja, daar kan ik niks aan doen. Want ook dat ik met pensioen gegaan ben ik nog een paar keer met een containerschip mee geweest. Een paar maanden. Ja, heerlijk. En uiteindelijk kwamen er natuurlijk ook wc's voor vrouwen op het sluizencomplex. Alleen een lunch verzorgen, afhaalmaaltijden klaarzitten of ja, toch maar tegen beter weten in veel producten bestellen. Restaurants weten niet goed wat ze moeten doen met de feestdagen in zicht. Het kabinet maakt morgen waarschijnlijk bekend dat de avondlockdown wordt verlengd. En dat maakt het er richting de feestdagen niet makkelijker op. In Nieuwvliet is het stil bij restaurant De Zeeuwse Kust. Op de deur hangt een bordje gesloten, want het is voor de eigenaren niet rendabel om alleen voor de lunch open te gaan. Het toeristenseizoen is gewoon afgelopen, dus die zitten er niet heel veel meer. En om dan per se bij de lunch open te gaan, we hebben dan liever voor takeaway gekozen. Dat mensen dan toch warme maaltijden kunnen afhalen in plaats van dat we echt specifiek op de lunch moeten gaan. Mensen moeten ook werken, dus echt tijd om de lunch te komen hebben ze toch ook jammer genoeg niet. Vreemau staat wel dagelijks in de keuken om afhaalmaaltijden te bereiden. Vorig jaar zijn ze daarmee begonnen en dat beviel goed. De takeaway was echt een heel groot succes. We hebben heel veel verkocht. Er was natuurlijk een kleine sprake nog van vorig jaar, misschien gaan we open. Dus mensen, we begonnen toch die kerstinkopen te doen.
de producten waren de stof binnen. Dus we dachten, we gaan het dan maar zo goed mogelijk proberen te verkopen. En dan in de vorm van takeaway. En gelukkig liep dat heel erg goed. Mensen kwamen echt massaal afhalen. Het restaurant heeft vooral Nederlandse gasten, terwijl een paar kilometer verderop in Breskens de klanten juist uit België komen. Daarom is takeaway hier juist geen optie. De boxen die we in het verleden aanboden, die gingen naar België toe. En in België is alles nog mogelijk. Vandaar dat Smalle Gangen er bewust voor kiest om lunch te serveren. En dat was een juiste keuze, want zijn gasten zijn niet zo van de afhaalmaaltijden. Wij komen eigenlijk niet op restaurant voor de honger, wij komen voor de beleving. En, goed eten kunnen we basis zelf klaarmaken, maar we gaan graag op restaurant voor de totale beleving en voor zaken te eten die we thuis niet kunnen bereiden. Maar voor dat af te halen zijn we eigenlijk niet erg geïnteresseerd. Ik hou zelf heel erg van koken. Ik ben niet zo van het afhalen. Dus dat krijg ik net zo goed liever zelf. Smalle Gangen vindt het jammer dat versoepelingen er niet in lijken te zitten. Hij heeft daarom extra zijn best gedaan om een chique kerstlunch voor te bereiden. Een mooi gastronomisch menu, veel luxe producten. Daarbij eigenlijk doen we ook maar 1 keer bezetten. Dus als we 50 mensen ontvangen we maar 1 keer 50 mensen. En dan maar hopen dat hij uit de kosten komt. Want ook bij de Zeeuwse kust wordt het schipperen met de kerstdagen. Het liefst wordt iedereen gewoon ontvangen, maar dat zit er niet in. Dus we gaan nu de gasten die bij ons hadden geboekt gaan we opbellen en vragen of ze het zien zitten. Om dan voor de kerstlunch te komen en kijken of daar genoeg klandizie voor is om toch voor de kerstlunch open te gaan. En als de avondlockdown inderdaad wordt verlengd, dan is er nog 1 kersttip voor restauranthouders. Mik op de wat oudere Belgische smulpapen. Op onze leeftijd gaan we tegenwoordig liever lunchen dan 's avonds uitgebreid eten. Op een paar kleine buitjes na bleef het droog vandaag in Zeeland. Met gemiddeld 9 graden was het zacht voor de tijd van het jaar. En ook de komende dagen belooft het grotendeels droog te blijven. En Zeeuwen genieten vandaag nog even na van de overwinning van Max Verstappen. Filmpjes van hoe Zeeuwen de overwinning hebben beleefd zijn overal te zien. Zoals hier in Biervliet. We raken er niet over uitgepraat. Ik vind het wel leuk, gewoon zo'n jong mannetje. Ik ben al van zijn vaderse generatie, zeg maar. En die was meestal dat hij uit de baan vloog. Nou, heel die laatste ronde. Ik had zelfs hoofdpijn daarna, hoor. Dus het is wel degelijk, ja, dat hakt er. Je gaat toch mee in die emotie. Nou, we hebben er wel even een glaasje op gedronken na afloop. En ik vind dat wel moet kunnen. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne maandagavond.